Er zitten steeds meer kinderen in Zeeland op het speciaal onderwijs, dat de toeloop amper aan kan. We vinden dat die groei van 10% in de afgelopen 3 jaar toch wel heel erg veel is. En we zien ook dat die groei nog niet stopt. Dus in die zin maken we ons daar wel zorgen over. En verder in deze Zeeland nu. Nieuw bedrijventerrein stuit op verzet. En hitteprotocol van kracht op Vestrok. Goedenavond. Het speciaal onderwijs in Zeeland groeit hard. De afgelopen 4 jaar kwamen er ruim 230 leerlingen bij, een stijging van 10%. En dat is volgens de overkoepelende organisatie OSEO een zorgelijke ontwikkeling. Op het Odyssee College in Goes, onderdeel van stichting OSEO, merken ze dat het aantal leerlingen groeit op hun school. De klassen raken zo vol dat ze komend schooljaar 3 nieuwe brugklassen beginnen. Nou, je ziet veel leerlingen die konden best gedijen in het basisonderwijs, omdat daar meestal 1, soms 2 leerkrachten voor de klas staan. Veel nabijheid dus van zo'n leerkracht. En je ziet in regulier voortgezet onderwijs toch wel heel veel verschillende leerkrachten voor de klas. Veel prikkels, een wisselend lesrooster. Dat is voor onze leerlingen in ieder geval heel lastig. OSEO heeft praktijkscholen en biedt daarnaast speciaal onderwijs in het voortgezet en basisonderwijs. Vooral het aantal leerlingen bij de praktijkschool groeide het hardst. 18% naar 470 scholieren. Het voortgezet speciaal onderwijs groeide met 15% naar 1330 leerlingen. Het basisonderwijs is iets gekrompen, maar in totaal dus een groei van 10% op de scholen. We vinden dat die groei van 10% in de afgelopen 3 jaar toch wel heel erg veel is. En we zien ook dat die groei nog niet stopt. Dus in die zin maken we ons daar wel zorgen over, omdat bij elk kind wat naar specialiseerd onderwijs zit een verhaal achter. Vaak van faalervaringen erin of niet de juiste ondersteuning krijgen. Dus in die zin maken we daar wel zorgen over. Wat voor problemen zien jullie vooral voorbij komen? Nou, ik denk dat zeg maar de maatschappelijke ontwikkelingen, ik vind social media daar ook wel een belangrijke in. En de hele setting daarin, waardoor leerlingen het toch wat lastiger vinden om in die reguliere setting hun draai goed te kunnen vinden. En die groei zorgt voor verschillende problemen voor de school in Goes. We merken echt dat we tegen de capaciteiten van ons gebouw aanlopen. Dus dat betekent dat we gewoon geen lokalen meer over hebben voor extra groei. Het aannemen van goede geschoolde leerkrachten wordt ook gewoon steeds moeilijker. En aangeschoven is onderwijsverslaggever Eva van der Welen. Eva, we zagen het al even in het filmpje. Welke problemen zien ze dus met name toenemen? Ja, je ziet vooral concentratie- en gedragsproblemen en social media speelt daar een hele belangrijke rol in. Maar bijvoorbeeld ook als de thuissituatie verandert. Als ouders bijvoorbeeld gaan scheiden en kinderen zijn al gevoelig, ja, dan hebben zij daar nog meer last van. Ja, en dat soort situaties, ja, tegen dat soort problemen lopen ze dan echt aan. Ja, en wat je dus ziet, hè, capaciteitsproblemen, moeite om voldoende leraren te vinden. Wat gaan ze tegen die problemen doen? Ja, ze gaan nu echt kijken of ze toch meer ruimte kunnen vinden binnen de scholen. Nou, zoals in Goes gaat dat net aan lukken. Maar ook echt meer leraren werven. En samenwerking met het regulier onderwijs is heel erg belangrijk. Want als die lijntjes wat korter zijn, als een leerling vastloopt op het regulier onderwijs, kan het speciaal onderwijs daarbij helpen en valt een leerling niet meteen uit. Maar even, hoe gaat het dan in de toekomst? Hè? Want het beleid is dat zo rond 2035, dus dat is al over een kleine 10 jaar... dat het dan de bedoeling is dat leerlingen zoveel mogelijk op het gewone onderwijs blijven en met een beetje ondersteuningen, zodat ze niet naar dat speciaal onderwijs hoeven. Ja, dat wordt nog wel een hele kluif, want de bestuurder zegt al, speciaal onderwijs gaat nooit helemaal verdwijnen. Maar meer samenwerking is wel echt heel erg belangrijk, zodat die leerlingen daar kunnen blijven. Dus daar gaan ze echt wel hard aan werken, dus samenwerking. Maar bijvoorbeeld vorige week was in het nieuws dat het Lodewijk College in Terneuzen gaat bezuinigen. Gaan leraren weg. Maar ja, dat is wel nijpend. Want als je dus meer wil gaan samenwerken, is zo'n bezuiniging, gaat daar niet bij helpen. En bij het Lodewijk College geven de docenten al aan. Ja, hoe moeten we dat gaan doen? Zij maken zich daarover echt zorgen. Eva van der Welen, dankjewel. Het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk moet zijn administratie op orde brengen, eist de provincie. De administratie van het museum blijkt een rommeltje. Het is onduidelijk waar de jaarlijkse provinciesubsidie van 4 ton aan besteed is. En ook is er onduidelijkheid over de scheiding tussen projecten en vaste taken. Daarnaast lopen de subsidies van de provincie en de gemeente Schouwen-Duiveland in de administratie door elkaar heen. Het Watersnoodmuseum stevend af op een tekort van ruim €1,5 miljoen over het afgelopen jaar. Maar het museum kan dat uit eigen middelen dekken.
Het is niet verstandig om nu te gaan zwemmen bij het strandje in Rittem, hier op archiefbeeld. De provincie waarschuwt dat daar in het water de poepbacterie E. coli is aangetroffen, waar je ziek van kan worden. Vooral mensen met een zwakke gezondheid moeten oppassen. En hoe de bacterie daar in het water in Rittem terecht is gekomen, dat is niet bekend. Volgende week dan meet Rijkswaterstaat het water bij Rittem opnieuw. Maar op andere zwemlocaties in Zeeland, daar is de poepbacterie niet aangetroffen. Het nieuwbouwproject Waterzanden bij het oude Veerplein van Bergpolder stokt. Een deel is al af, maar de bouw van andere woningen en appartementen ligt sinds de Pasen stil. En niemand weet wat er nou aan de hand is. Er was al veel te doen om de bouw rond het nieuwe dorp Waterzanden. Er komt toch geen golfbaan en de jachthaven zou kleiner worden dan beloofd. Nu is er een nieuwe toevoeging aan het dossier en daar is Peter Josiassen de dupe van. We hebben een appartement gekocht hier in Waterzanden. Die is bedoeld voor mijn schoonvader om uiteindelijk in te gaan betrekken. Schoonvader doet heel vaak een rondje hier in Walshoorden. Hij woont hier vlakbij. En hij merkt dat er eigenlijk vanaf rond de Pasen helemaal geen bouwactiviteiten meer zijn in het project. Pieter deed verwoede pogingen om erachter te komen waarom het project stil ligt. Het is lastig om mensen informatie te krijgen. De gemeente, daar is het ook erg lastig. Daar ben ik ook al 4 weken lang bezig om antwoord te krijgen. En ook de organisatie Zabra is ook niet heel erg scheutig in communicatie. Zabra is de projectontwikkelaar die ons geen reactie wil geven. De gemeente Hulst doet dat wel. Die zegt dat de samenwerking tussen Zabra en een bouwondernemer niet liep zoals verwacht. En dat daarom de bouw is stilgelegd. En de schoonvader? Ik ben 80 jaar en zoveel tijd heb ik niet meer. Dus ik heb eigenlijk wel een beetje haast. De gemeente hoopt dat deze bouwkwestie rond Waterzanden snel opgelost is. Het is toch wel heel bijzonder dat een bruinvis van de Oosterschelde naar de Westerschelde is gezwommen, zeggen onderzoekers van de stichting Delta Bruinvis. Voor het eerst is deze bruinvis, die altijd in de Oosterschelde zwom, gespot in de Westerschelde. Lang werd gedacht dat de Oosterscheldekering de bruinvissen tegenhield als een soort natuurlijke barrière. Maar door een foto van een oplettende wandelaar is nu het tegendeel bewezen. Want de bruinvis was herkenbaar aan een litteken op zijn vin. De KNRM in Breskes heeft een nieuw bemanningsverblijf. Het gebouw is er, maar de inrichting nog niet. En dat proberen ze nu met een actie bij elkaar te krijgen. Wie €50 of meer doneert, krijgt een vermelding op de buitenmuur van het verblijf. Er komt een groot nieuw bedrijventerrein bij Zierikzee. Het is nodig om de groeiende vraag naar ruimte van bedrijven aan te kunnen, vinden gemeenten en ondernemers. Maar omwonenden zijn kritisch. Ze zijn bang voor grote lelijke dozen in hun woonomgeving. Als je hier recht vooruit kijkt, komt hier achter die schaapjes, ik weet niet of je ze ziet lopen, komt een lijn tot ongeveer halverwege. Ja, ik denk dat is het blikveld wat straks het bedrijventerrein en het hoogspanningsstation zullen innemen. En wat is daarop tegen? Ja, vooral de schaal eigenlijk van het bedrijventerrein en de massaliteit. Ja, ik denk dat dat niet passend is bij de schaal van Zierikzee. Welkom in de Zuidhoek, een gebied ten zuidoosten van Zierikzee. Er staan hier al grote bedrijven, maar dat worden er meer. We zien eigenlijk dat de bestaande locaties, dus het terrein, het businesspark en het oudere bedrijventerrein, dat vol begint te raken. Dus dat het tijd wordt om nieuwe gronden ter beschikking te krijgen voor de vestiging van nieuwe bedrijven. Het plan is om een bedrijventerrein van 25 hectare aan te leggen. Een oppervlakte gelijk aan zo'n 35 voetbalvelden. Tot 2040 moet hier plaats zijn voor nieuwe bedrijven en een hoogspanningsstation. Camping-eigenaar Jeroen Buscher is daar niet tegen, maar maakt zich zorgen hoe het eruit gaat zien. Het is nu groen en het liefst zouden we het groen houden, maar al die blokkendozen maakt het er vast niet mooier van. Nee. Als je aan de noordkant de Zeelandbrug afrijdt, zie je nu het silhouet van het historische Zierikzee mooi liggen. Maar hoe is dat straks, als er een groot nieuw bedrijventerrein bij komt? Critici zijn namelijk bang voor wat verdozing wordt genoemd. Daarmee wordt bedoeld dat grote rechthoekige bedrijven het landschap ernstig gaan verstoren. Toch gaat er volgens de gemeente Schouwen-Duiveland geen sprake van zijn. Nee, daar waken we wel voor. Ik moet wel zeggen, er zit natuurlijk al een bedrijventerrein. Er zijn al grote bedrijven gekomen, zoals Omoda zit daar bijvoorbeeld. We proberen het nog
eigenlijk te verfraaien, te optimaliseren. Ik weet niet of die vrees terecht is, want dat is het nadeel als je dus een gebied ontwikkelt voor de komende 15 tot 20 jaar. Ik weet wel dat als we kijken, bedrijvigheid is belangrijk voor Zierikzee, is belangrijk voor Schouwen-Duiveland. En bij bedrijvigheid horen bedrijfspanden. De locatie die nu gekozen is, sluit aan bij bestaande vestigingslocaties. Het gaat uiteindelijk komen er bedrijven, uiteindelijk is het goed dat er bedrijven komen en dan denk ik dat dit een hele geschikte en goede locatie is. De gemeente Schouwen-Duiveland lijkt haast te hebben, want al in september moet er een besluit worden genomen. Ik ga ervan uit dat het gehaald wordt. Ja. Dus wordt doorpezen. Weer zo'n zonnige dag in Zeeland. 26 graden bij een matige oostenwind. Morgen is warm en benauwd. Op sommige plekken rond de 30 graden zelfs. Er zijn wat meer wolken en die kunnen een bui opleveren. Vanaf zondag dan slaat het weer echt om. Lagere temperaturen en kans op regen en onweer. Maar morgen en zaterdag is eerst nog warm weer. Waardoor Festival Vestrock in Hulst dit weekend maatregelen moet nemen. Er ligt een speciaal hitteprotocol klaar. Dat draait om verkoeling. Zorgen voor extra waterpunten, zodat mensen goed kunnen blijven hydrateren. In de binnententen komt airco te staan. Op het festivalterrein zelf komen schaduwdoeken, zodat je ook lekker buiten de zon kan staan. Bij de EHBO is er altijd gratis zonnebrand beschikbaar, dat iedereen zich ook goed in kan smeren. Vanaf 25 graden zijn festivals verplicht om extra maatregelen te nemen tegen de hitte. Ik denk dat je als festival zijnde met van alles bezig bent om zo'n prettig mogelijke ervaring te geven aan je bezoekers. Maar ook dat het veilig is en dat ze aan het eind van de avond ook nog goed naar huis gaan. Ondanks de hitte kijkt de organisatie uit naar het festivalweekend. Het gaat soms allemaal wat langzamer, je wordt wat sneller moe en het is warm. Maar aan de andere kant, in de regen is het ook niks. Gelukkig, of juist niet, wordt er dus voor de zondag veel koeler weer verwacht. Maar voorlopig dus nog even genieten van de zon. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.